Hoe is het, Jorgen? Goedemorgen. Slag geleden. Ja, dat is zeker nog geleden. Goedemorgen. Ja. Vlissingen die wij bezorgen in Middelburg. Ik lig nu op een Duitse boot aan de kade in Middelburg. Ja, we zijn een Duitse registratie, maar inderdaad, het is eigenlijk een Amerikaans-Zwitsers bedrijf. En dit seizoen hebben we dus even een paar thuiswedstrijdjes. Dus we doen Amsterdam naar Amsterdam. Dus we komen net van Gent en Antwerpen af. Ja, dat zag ik op Facebook. En morgen gaan we natuurlijk naar Willemstad. Niet geheel naar mij vernoemd. En dan zijn we aan het einde van de week weer terug in Amsterdam. En vanochtend zijn ze allemaal gezellig aan het wandelen in Middelburg. Ja, dat, en maar dat waren vooral Amerikaanse mensen, of niet? Amerikaanse, maar ook Nieuw-Zeelandse, Australische, Engelse. In ieder geval de hele wereld wordt bediend. Maar ja, dan Engelstalig. En Willem, wat is jouw rol nu precies? Want het laatste was wijnbazen.nl of wijnbazen. Ja, daar ben ik inderdaad in november 2017 mee gestopt. Want omdat ik dit werk vroeger al had gedaan, kreeg ik in één keer het aanbod van een oud collega. Van joh, wij zijn aan het uitbreiden, wij zoeken nog iemand. Dus toen ben ik in november 2017 weer in dit werk ingestapt. Toen heb ik eerst een jaar in Frankrijk gevaren. En dit jaar vaar ik dan op dit schip. En dan vaar ik op de Rijn, de Main, de Moezel en de Donau. Een heel wisselend vaarschema. Ja, je zit wel gewoon heel Europa op die manier. Ja, en dit is dan even mijn laatste keer dat we in Zeeland zijn voor de rest van het jaar. Oké. Okay. Dus van volgende week dan varen we richting Duitsland en alles. Heb je nog wel een huis hier in Zeeland? Of, Ja, ik woon gewoon in Middelburg nu. Ja, precies. Over. Kijk. En 3 mei heb ik vakantie tot 16 mei, dus dan kunnen we een mooi biertje pakken. Ja, dat is heel goed. Dat is inderdaad echt een thuiswedstrijd. En wat doe jij aan boord? Nou, ik ben in principe gewoon de baas van het spul. Dus okay. Ik ben de hotelmanager. Okay. Dus dat betekent dat ik eigenlijk samen met de kapitein verantwoordelijk ben voor het hele reilen en zeilen. En zeilen, ja. Kapitein meer voor het zeilen en ik meer voor het reilen. Ja. Ik heb 35 man hotelpersoneel. Dus hoeveel? 35 man. Oké. Okay. Dus dan kan je denken dat ik dus heel veel moet praten, waardoor mijn stem even versleten is. Maar dat houdt bijvoorbeeld in. Ik heb een front office met een hele aardige second receptionist. Hallo, how are you? Maar ik heb natuurlijk ook een housekeeping departement. Daar zijn natuurlijk alle cabines en de hotelkamers van de gasten. Ik heb natuurlijk ook een keukendepartement. Maar is er iets wat je mag laten zien? Ik mag je zeker dingen laten zien. Nou ja, je bent de baas. Dus, Van Kik kwam ik een keer aan boord, toen mocht ik eigenlijk niks zien van de kapitein. Ja, precies, van wijnbaas en Rijnbaas, ja, wat dacht je daarvan? Ja, fantastisch. Nou, dit is inderdaad de front office, de receptie. Dus hier wordt eigenlijk de administratie geregeld en dan kunnen mensen ook hun vragen stellen. In- en uitchecken. Dat werkt gewoon eigenlijk net als in een hotel. Het is eigenlijk gewoon een varend hotel. Ja, precies. Ja. Daarachter is mijn hok, dat is het epicentrum van alles. Ik zie daar ook een megafoon voor, voor als ze niet meer luisteren. En hoe lang is het schip? Hoe lang is het schip, weet je dat? Het schip is 110 meter. Bij 11 meter 40 breed, met ongeveer een strijkhoogte van 6, 7 meter. Oké. Okay. Dus dat is eigenlijk een vrij gemiddeld formaat. Je hebt ook schepen van 135 meter. Nou, het is echt een dingetje, want dit jaar komen er ongeveer 180 aan in Middelburg. Maar nu is er ook over het varen over de Westerschelde. En doen jullie dat eigenlijk ook? Ja, want wij komen natuurlijk net van Antwerpen-Gent af. Maar ging dat dan goed op de Westerschelde? Dat gaat hartstikke goed. Ja, maar we hebben ook hele goede nautische bemanning. Ja. Wij werken ook met loodsen aan boord. Ja. We hebben sowieso alle 2 man in het stuurhuis zitten. Die heel erg op de rusttijden letten. Dus wat dat betreft. Dit is de Panorama Lounge. Dit is zeg maar de lounge waar de gasten overdag lekker een boekje lezen. Of eventueel een lichte lunch kunnen. Zelfs een vleugeltje. Ja, we hebben natuurlijk ook een muzikant aan boord. Oh ja, die is gewoon standaard paraat. Ja, die speelt meestal natuurlijk met activiteiten. Hey, wat ik altijd wil weten, zo'n tochtje, is dat een beetje betaalbaar voor de gewone mensen? Of is dit voor. Nou, kijk, dit zijn natuurlijk wel reizen die zijn bedoeld voor de Amerikaanse markt, de overzeese markt. Het zit wel in het hogere segment. Ja, precies. Dus je hebt zeg maar de ouderwetse rijreisjes en je hebt zeg maar... Dit. Dit is allemaal wat meer high level. 5 sterren plus. Maar hier krijg je ook inderdaad uitstekend eten, dat soort zaken. Ja. Het leven gaat goed. Ja. Inderdaad, de bar, waar s'avonds ook lekker de cocktailtjes worden genoten. We hebben ook een heel mooi cocktailmenu. Dat is samengesteld door een Slovaakse wereldberoemde bartender. Oké. Okay. Die ook in het Savoy Hotel, weet ik het allemaal, in Melbourne... van alles heeft gedaan. Dus die heeft speciaal voor ons bedrijf hele mooie cocktails ontworpen. En dat loopt allemaal best goed. En we hebben natuurlijk een hele internationale bezetting. Deze jongeman die komt bijvoorbeeld uit Roemenië. Ik ben natuurlijk de Hollander. Je zag zojuist onze Indonesische housekeeper met de Hollandse tulpen voorbij lopen. Dus de voertaal is gewoon Engels aan boord? We zijn een Engels schip. Dus ja. In principe, ongeacht de nationaliteiten, spreken wij gewoon Engels met elkaar. Oké, okay, helder. Dat is sowieso ook uit respect voor elkaar, maar ook... respect voor de gasten. Het staat een beetje vreemd dat wij eigenlijk nu al Nederlands staan te praten. Ja, dus gegegegege. Ja. Terwijl, goed, de meeste mensen die snappen het allemaal wel.
Maar zullen we even een stukje verder lopen? Ja, dat is heel goed. Dat is misschien wel grappig. En hoeveel mensen zijn er nu aan boord? Ik heb wat wij noemen vol schip. Dus op een maximum capaciteit van 132 gasten. Dan is werkelijk elk bed bezet. Er zijn nu 114 gasten aan boord, dus alle cabines zijn bezet. En dan moet je denken dat wij dus 65 cabines, oftewel hotelkamers hebben. Oké. Okay. Ja. Nou, dan gaan we hier maar even naar voren. Lopen we gelijk maar even een rondje bovenlangs. Lekker Zeeuws windje. Ja, ja, ja. Maar dat is voor de microfoon heel slecht, maar... Dat doe ik dan wel een muziekje door. Nou, je kijkt wel lekker chillen. Ah, je hebt nu net een paar hele mooie dagen gehad, toch? Ah, oh, jongen, gisteren in Gent. Ja, ik zag je foto's inderdaad. Ja, ja. Nou, dan gaan we hier dus inderdaad naar het bovendek. Met de stuurhut? Ja. Kunnen we ook even een kijkje nemen? Hallo Captain, how are you? Fine, nice to meet you, Edward. So this is the center all command. All equipment, so we are very safe on this ship. Ah, that looks very impressive. Yeah. Is that the card of the... No, it's, yeah, there's a middle book, I see. Yeah. Kleverskerk, het staat er allemaal op, hoor. But do you still have to make all the moves yourself, or is it like an... Yes. That's quite impressive indeed. And quite warm as well. Yeah. It's a warm place. So where are you from? Hungary. Okay, Hungary. Yes. It's quite international, this boat, yes. Any good the Dutch waters, or are they dangerous? No, for me it's good, I like it. Yeah, it's well, it's a flat country with not too big rivers. Eh? It's like that. Oh, well, have a safe trip. Thank you so much. We hadden gisteren bijvoorbeeld gewoon een grilllunch op het dek. Oh ja. Heb hier een heel buffet en dan met allemaal soorten grill, zeg maar. En dat is hier gewoon leuk opgedekt. Dat gaat gewoon ook allemaal terwijl er gevaren wordt. Dat gaat gewoon door dan, hè? Ja, ja, natuurlijk. Nou, dan hebben we hier nog een whirlpool. Die gaan we nou maar even niet uittesten. Oh, verdomme, nu zie ik nu pas, joh. Ja. En Manon, wat doe jij hier met die chocola eigenlijk? Ik kwam maar speciaal de mond afleveren voor Willem. Ook voor de gasten? Nou, dat is dat voor jezelf. Maar ik vind het wel altijd leuk om lokale specialiteiten te kopen. Private ship. Ja. Nou, dan gaan we nu even naar de rest van het schip. Dus trapje naar beneden. Hier zie je al doorgangen naar, oh, dat is lang inderdaad, naar het hotel, zeg maar. Nu krijg ik een beetje het loveboat gevoel, hè? It's exciting and new. Oké. Okay. Nou, daar komen we straks van. Nou, ze zijn nu bezig met de voorbereidingen voor de lunch. Kijk, we hebben de wijnen. Heb jij daar nog hand in gehad? De wijnen hier aan boord? Ik heb wel wat mogen proeven. Oh, ja. Maar dit keer ben ik meer Rijnbaas dan Wijnbaas. Maar we hebben een uitstekende selectie aan boord. Dus nu wordt heel het restaurant opgedekt voor de lunch. Er wordt ook drie keer per dag netjes gestofzogen. En daar zit ook de keuken. Ja. En dus het buffet al een beetje opgezet. Er is dan straks ook live cooking en dan staat het helemaal vol. Allemaal mooi, mooi. Ja, zonder. Maar daarachter hebben we de keuken, daar zijn ze nou even druk bezig. Ja, die laten we. Maar je moet je voorstellen dat de keuken niet zo groot is als een keuken op het land. Nee. Ik denk dat de keuken qua oppervlakte bijna net zo groot is als de keuken van de eetkamer bijvoorbeeld. Maar dat is gewoon een kwestie van efficiënt werken. Dus ja. Ja, je moet toch eventjes, hoe noem je dat, 130 couverts dan doen. Ja, en een beetje meer natuurlijk, ja. Want het zijn ook meer gangen. Ja, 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 ja. Maar het principe is tegenwoordig every inch for the passengers. Dus zoveel mogelijk ruimte voor de gasten, maar achter de schermen is het allemaal wat krapper aan natuurlijk. Hello, good morning. Hello, how are you this morning? I'm doing fine, man. Good. Hello. Hello. All those happy faces. Hello. You're so glad to be in Middleburg, right? Yes. Beautiful town. We are, actually. I know it's your hometown, right? Yes, yes, yes. Oh, he told you that already. Oh, yes, of course. Yes. But have you been outside? I was just waiting for him to give me the tour. That's all. All right. He's busy with you. You still got 1 hour. No, actually, okay. Nou, hier gaan we dan maar een beetje het hotelgedeelte in. Dus hier begint het allemaal. Helaas kan ik geen cabines openen, want nee, zoals gezegd, ze zijn allemaal bezet. Als ik er nou eentje leeg had, dan had ik kunnen zeggen, nou ja, oké, okay, prima. We hebben geen privacy-schending. Hoe oud is het schip? Dit schip is gebouwd in 2012. Oh, dat is toch vrij jong. Ja, en die wordt natuurlijk heel strak onderhouden. Dus ze moeten eigenlijk gewoon altijd een beetje in nieuw staat verkeren, zeg maar. Dan hebben we hier een hele rustige back lounge. Daar kunnen mensen zeg maar 24 uur per dag lekker van...
een mooi kopje koffie genieten, koekjes, sapjes. Nou, dan kan je het allemaal zelf pakken, ja. Nog even kijken naar de scheepjes van Rederij Dijkhuizen. Ja, gisteren was het wat drukker, er lagen er drie of vier. Hallo. Ja. En hier is het gewoon lekker een beetje chillen voor de mensen. Ja. En ook gelijk weer een opgang naar het zonnedek. Ja, dus, ja, dat is een beetje een notendop, het verhaal op een notendop. Ja, maar dat is hartstikke leuk. Ik vind het leuk dat je het even laat zien, Willem. En, leuk dat je er even bent. Maar wanneer heb je nou vakantie, zei je? 3 mei tot en met 16 mei. Nou, dan, dus dan doen we inderdaad een beetje. Dan kunnen we weer even onveilig maken. Ja, nou, dat is heel goed. Hartelijk welkom. Ik zou zeggen, nog een goede reis verder. En bedankt voor de rondleiding. Ja, zeker. Aan jij, kaptein.